Dit is een blije kaasboer. We got him. Vorige week reageerde Johan van der Noord nog woedend in onze uitzending. En als je dan zo'n mafkees ertussen hebt lopen, die moeten we toch in deze maatschappij elke keer een beetje opruimen. Maar vandaag is de woede gezakt en kan wat hem betreft de vlag uit. Nu zijn we heel blij. We hebben er in ieder geval één te pakken. En je weet het niet, misschien zijn het er meer. Maar zoals wij deze man kunnen zien eigenlijk, dan heeft hij toch wel eens een uppie aan de gang geweest. Arno Dijkerman is voorzitter van de winkeliersvereniging Hart van Zuid. De Vibra is daar doelwit geweest. De overvaller bedreigt een kersverse kassamedewerker. Dijkerman heeft gemerkt hoe emotioneel er is gereageerd op de arrestatie. Ja, het is best moeilijk. Als je de mensen zo moet zien dat ze je omhelzen en met tranen in de ogen staan, dan doet het je heel veel. Daar word je echt niet vrolijk van. Dat zo'n impact dat heeft op hun. De opgepakte man wordt verdacht van in ieder geval 5 zeer brutale overvallen. Hij sloeg overdag toe, tussen de klanten, dreigde met een vuurwapen en had lak aan beveiligingscamera's. Logisch dat er ook opluchting is onder de mensen die ervan uitgaan dat ze weer met een gerust hart boodschappen kunnen doen. Ja, daar ben ik heel erg geweten blij mee. Ook qua omdat ik eigenlijk iedereen bijna wel ken op dit hele winkelcentrum. Qua de winkeliers die hier werken en hun werk moeten doen. Ik ben daar echt wel heel erg blij mee dat voor hun ook de rust, ik hoop voor hun althans, dat de rust nu weder is gekeerd. Ja, zeker opgelucht hier in Hart Zuid. We zijn allemaal blij. Mooi weer met al die overvallen hier. Dat is niet prettig. Of het overigens bij deze ene arrestatie blijft, is nog niet duidelijk. Het politieonderzoek is nog in volle gang.